Nou, hij zinkt als een baksteen. Verlien hier waard het eerste liepaai al op 10 maart voen. Dit weekend dus. Hoe oors is het dit hier? Verneemt ik Pieter Vries van Raad. Helemaal niks. Deer. Maar ja, dat is ook logisch natuurlijk. Hè? Koud, het wordt nog voller kouder. Dus ik denk dat dit het beeld is van de komende 10 dagen. Hoe sneu het ook is. Ik kan er niks van verhoren, maar... Ik had een jaar zo aan, maar ik denk dat ik maar eens weer uitdaag en over een week weer uit de kast wij herrie. Hij het loon alleen maar niet west? Nee. De Vries baalt en ik flink van het koude waar. Maar ja, de natuur is net te sturen en de liep ook net. Die is nou vooral te vinden op sompige grijden, die als dit gebied beljouwt van het Frieske Geer. Na de lange reis was weer wat opvetten. En ja, op sommige plekken, toen het waren de dagen mooi weer, dan sjoest ik al boerlanden op een maisland, maar dan ook al in Westland. Maar ja, vooral die plaats draast, daar zit de grote groep. Eerst nog even fretten en dan komt het al letter wel. Ja, dat zal nog eens kostje worden, maar die voorspelde winter. Want ja, Piet Paulus, maar je hebt ook al sneeuwbuien en meer seis komend weekend. Dus ik denk dat eerst hij nog wel een mooi kost op zich wachten van hier. Mijn maat en ik die neem je dan de koninklijke dagen. Maars beginnen en jongens mij en goed zijn we thuiskomen. En misschien is 1 of 2 haaien vinden. Als we het redden tot 2 dagen, dan teken ik er nou voor. Het ijzieke seizoen wordt het nog rond 1 april. Of ont het quotum op is, maar Safir binnen we nog lang net.